Iets heel anders. Tijd voor een stukje muziek. En in de vorige show, die nog terug te zien is op hetkanaal.nl, hadden we een zeer jonge gast aan tafel, 13 jaar. Maar we hebben vandaag een hele jonge muzikant. Want daar bij de piano zit Stefan Belle. Stefan, hoe oud ben jij? Zes jaar. En op welke school zit je? Reigerbos. Het Reigerbos hier in Zevenhuizen. En Stefan, jij hebt een naam die we op een beetje een andere manier uitspreken. Want we zouden in Nederland Stefan zeggen. En dat komt doordat jij ook twee talen spreekt, hè? Klopt dat? Ja. Welke talen spreek je dan? Roemeens. En? Nederlands. En Nederlands, want dat horen we allemaal. Ja, heel goed. Dat jij Roemeens spreekt, dat bleek wel heel erg handig. Want jouw ouders vonden hier een pianolerares die ook Roemeens praat en Roemeens is. Klopt dat? Ja. En hoe heet die mevrouw? Wat zeg je altijd tegen de pianolerares? Gewoon mevrouw. Oké, goed. Maar je hebt niet alleen van die mevrouw les. Jij zit ook nog ergens anders op les, hè? Conservatorium. Jij zit ook al op het conservatorium. En dat is op zich heel bijzonder, want Stefan speelt pas anderhalf jaar piano. En toch gaat hij ons, denk ik, allemaal verbazen. Want wat ga je voor ons spelen, Stefan? Sonatine. En van wie is dat? Haslinger. Ja, maar waar is jouw bladmuziek? Waar zijn de papieren waarop staat wat jij moet spelen? Of heb je het allemaal in je hoofd zitten? In mijn hoofd zitten. Jij hebt het allemaal in je hoofd zitten. Ja. Stefan, ik heb er net al een klein stukje mogen horen. En ik weet zeker dat het heel mooi gaat worden. Ja. Dat jij de mensen hier in de zaal en de mensen thuis gaat verbazen. Want misschien moeten we je wel een wonderkind noemen. Stefan, laat maar eens horen wat jij kan. Ga maar piano spelen. Draai hem om. Thank you.
Stefan. Stefan Belle. Stefan Belle. Geweldige prestatie. Heel erg knap. En vooral ook omdat de voeten nog niet bij de pedalen kunnen. En toch zit er duidelijk dynamiek in. Hard en zacht. Maar dit was klassieke muziek. Stefan, speel jij ook nog andere muziek? Wil je daar ook nog een heel klein stukje van laten horen? Boogie woogie, hè? Doe je ook. Wil je een klein stukje laten horen? Ik wil me niet wagen aan voorspellingen. De pianolerares verdient ook een applausje. Ja.